zijn jullie groot. Ja, wees maar niet bang. Mijn blaadjes zo groen en wortels zo lang. Dat noem ik nou een perfecte potels. Ze zien er top uit, Goldie. Hoe gaat het met de baby's? Oh, ze zijn zo gezond als maar kan. Hey, daar zijn onze favoriete klanten. Hi. Oh, wauw. Wat zien de vetbladen er schattig uit. Deze zou echt perfect staan in mijn nieuwe bloempot. Deze is nog een beetje jong voor een nieuwe pot. Maar als je blijft terugkomen, zal die groot genoeg zijn voor je het weet. Wat als ik het nou zelf kweek? Oeh, dat is echt een top idee. Maar je komt hier elke dag. Dat is bijna hetzelfde. Precies, ja. We kunnen je helpen met de winkel. We zien nu al maanden hoe jullie hier werken. Dat is best een leuk idee, maar de planten zijn allemaal nog vrij jong en veel van hen zijn heel erg dramatisch. Ze hebben speciale zorg nodig, maar misschien een andere keer. Wij kunnen het echt wel aan en dat zullen we bewijzen. Ja, wacht maar af. Jullie zullen van gedachten veranderen. Zoals je kunt zien, hebben wij ons eigen tuingereedschap. En we hebben een zorgschema bedacht. Kijk maar. Zoe, indrukwekkend. Ja, jullie hebben goed werk verricht. Jullie zijn aangenomen. Ja. We zullen meteen aan de slag gaan. Kom mee, Earth Phoebe. Hallo, ik ben Grow Girl en dit is Earth Baby. En ik noem jou vanaf nu Josephine. We blijven in de buurt en we zijn over een paar uurtjes terug. De planten hebben al water en voeding gehad, dus het zou een simpel middagje moeten worden. Gewoon elk uur eventjes sproeien en nevelen zoals we jullie hebben geleerd. Verder niets. En niet vergeten, bel ons maar als je iets nodig hebt. Dit wordt echt zo geweldig! We krijgen de groenste vingers van de wereld. Tijd om te sproeien en nevelen. Ooit zijn jullie groot. Ja, wees maar niet bang. Met blaadjes zo groen en wortels zo lang. Sproei en nevel. Ooit zijn jullie groot. Ja, wees maar niet bang. Ligt het aan mij of is dit een beetje saai? Ik had gedacht dat mijn vingers nu wel groen zouden zijn. Ja, hoe kunnen we nou bewijzen dat we supergoed zijn met planten als de planten helemaal niets doen? We moeten deze planten sneller laten groeien. Goed idee. Misschien dat meer water en plantenvoeding daarbij kan helpen? Alsjeblieft, Josephine. Laten we opschieten om klaar te zijn wanneer Goldie en Crazy terugkomen. Zo te zien hebben jullie het goed gedaan, Bibi's. Morgen rond dezelfde tijd? Absoluut! De planten groeien maar niet. Wat moeten we doen? Oh ja! Om eten te kunnen maken hebben ze zon nodig. Heel veel zon. We kunnen ze verpotten. Goed idee! Plant! Pot! Rustig aan. Wortels! Het is oké. Ik denk dat het is gelukt. Niets werkt. En Crazy en Goldie kunnen elk moment terug zijn. We kunnen nu nog maar één ding doen.
Dus verbergen! Het ziet er anders uit hier. Ik vind het prachtig. Goed gedaan, Bibi's. Zullen we vroeg sluiten en ijsjes gaan halen? Ja, graag. Oh, nee. We zitten diep in de problemen. Wat is er hier gebeurd? Ze hebben enkel water gehad. En plantenvoeding. En we probeerden ze sneller te laten groeien. Oh nee, kijk onze baby's nou toch. Het spijt me zo. Mij ook. Je zei dat we verder niets hoefden te doen. We wilden gewoon helpen. Nou weet je, veel nieuwe plantouders doen precies hetzelfde. Groene vingers krijgen kost tijd. En geduld. We zullen jullie alles leren wat we weten. Als jullie beloven deze keer te luisteren. Beloofd. Ooit zijn jullie groot. Ja, wees maar niet, spaar niet bang. Met blaadjes zo groen. Hallo, François. Je bent prachtig. En jij bent perfect, Henrietta. Misschien kunnen ze sneller groeien met onze hulp. Oeh, ik heb een idee. Ja.